Ik ben Ans Wolfert en ik werk als vrijwilliger in het Visserijmuseum in Breskens. Ik doe daar samen met 8 andere collega-gidsen de rondleidingen voor de groepen. En dat is heel leuk werk. Het Visserijmuseum vertelt eigenlijk de geschiedenis van de visserij in Breskens. Van het begin tot nu toe. In die eeuw waar we nu eigenlijk verder zijn, is er heel veel veranderd. We hebben een Thijs Verschoorzaal waar 845 opgezette vogels zijn. Hele speciale schelpen en ook hele mooie koralen. En er is eigenlijk nog heel veel meer te zien. Er zijn haaientanden, botten van de mammoet, enzovoort, enzovoort. Vandaag komt Marieke, die komt met een groepje uit Middelburg. En zij wordt 8 en ze komt met 10 vriendinnetjes. En we hebben vanmiddag eigenlijk een beetje een thema. Omdat hier op de kaai de Bresco ligt vanaf vorig jaar juni. En wij willen daar een beetje op inspelen, omdat het Visserijmuseum daar ook heel veel in voorkomt in die verhaaltjes. Bresco is dus de robotvis. Die was hier door een kunstenaar gemaakt, door Albert Kramer, die ook de andere figuren hier in Breskens op het Spuiplein en het krabbetje en hier het sardineblikje had hij ook gemaakt. En daar moesten we dus een naam voor hebben. De scholen hebben de opdracht gekregen of ze daar eens over na wilden denken. En de kleine Manon uit groep 1 hier van de basisschool, die heeft dus de naam Bresco verzonnen. Wat grappig. Dat is een foto. Dit hoor je ook echt. Ik wil het spelletje wel spelen. Dan moet je achter links staan. Wauw. Ja, je draad rondgooien. En aantrekken naar beneden. Goed zo, bovenin de maas. Ja, Marieke die kan het nog wel een beetje hoor. Je draad rondgooien, een beetje aflaten. Goed zo, dat is zo goed. Bovenin de maas erin. Goed zo. Goed zo. En wat vond je het leukst op je feestje hier? Nou, dat we vissen mochten aaien en zo. Nee hoor, ze zijn niet gevaarlijk, dat begrijpen jullie toch wel hè? Nee hoor. Ja, maar het lijkt wel een circus. Het is een hondhaai. Een hond? Het heet een hondhaai. Er zijn ook zeekatten. En er is ook een kathaai. Er zijn ook zeekatten, maar dat is weer wat anders. Dan gaat hij hier. Maar een zeekoe? En een zeekoe is er ook. Ja. Ze vinden het hier een leerzaam en interessant museum, maar ik denk dat ze het vooral een gezellig museum vinden. Als ze 1 keer geweest zijn, dan zien we ze vast nog wel eens een keertje terug.